De klapstoel. Twee lege stoelen. Een mooie plek voor een verrassend gesprek tussen een gedeputeerde en een inwoner. Goedemiddag. Hallo. Goedemiddag. Ik ben Bert. Rick. Aangenaam. Aangenaam. Ah. We staan hier op een mooie locatie in Casterlee. Hè? Als uitbater van Taverne Restaurant Koningsbos in Casterlee is deze setting een ideale plaats voor mijn toeristen en voor de toeristen. Maar wat doet de provincie daarmee? Wij voeren een landschapsbeleid. En landschapsbeleid eigenlijk is het soort grondstof voor toerisme. En als we naar landschap kijken, dan gaan we uit van natuur en cultuur door de eeuwen heen. Wat heeft dit landschap gemaakt tot wat het is? En wat maakt het aantrekkelijk voor mensen zoals jij, maar ook voor een landbouwer of voor een toerist, een vogelkijker of iemand die gewoon nood heeft aan rust? Al die mensen die wonen en werken in deze streek en die natuurlijk met heel veel partners zijn we dan wel, samen moeten werken aan een visie. En die visie die wil de provincie eigenlijk opstarten. Al wat men hier gaat maken en gaat doen, is dat dan echt door de provincie of is dat ook de gemeente die daar een grote... De provincie gaat samenwerken. In de eerste plaats met regenlandschappen en bosgroepen. En in de regenlandschappen zitten heel wat mensen. Landbouworganisaties, toeristische organisaties, heemkringen. En natuurlijk de gemeente die een heel belangrijke partner zijn als je tot zoiets wil komen. Tot wat leidt dan deze samenwerking? Ja, eigenlijk gaan we het landschap inrichten. We gaan ervoor zorgen dat die eenheid terug aanwezig is in de heuvelrug. Dat er terug een relatie komt met die waterloop. Dat je van hoog naar laag naar die neten kan gaan van die zandtuinen. Dat betekent ook dat je al die relicten, die geografische en erfgoedrelicten, dat je die terug kan vinden. Dat wandelpaden daar ook terug aandacht voor hebben. Dat mensen terug de verhalen kennen van de streek. Eigenlijk de streek opnieuw gaan beleven. De meerwaarde van gaan ontdekken. Dat je eigenlijk het gevoel hebt van tijd en ruimte komt samen in een landschap. Dat je dat kan ervaren. En dat maakt het een mooie trekpleister voor mensen zoals u en voor toeristen van heinder en verre. Ik vond het heel interessant. Ik zou zeggen, als je hier aan het wandelen bent in de buurt, kom een keer binnen voor een te drinken bij mij. Zeker. En tot ziens. Absoluut. Ik ga dat zeker doen. Beste, hè. Tot ziens. Ja.